En we gaan ergens in april weer verder met deze voorstelling ook. Het is zo fijn. Het is zo fijn om te doen. En we groeien en we bloeien nog steeds. En de band is geweldig. Nog één keer. Lieve mensen, we zijn echt al even goed de diepte ingedoken, hè, samen. De laatste 1,5 uur, ja. En dat is lekker, hè? Dat is lekker, dat is ook goed. Dat is gezond voor je af en toe. Maar ik dacht, het is misschien wel leuk om een beetje lichtvoetig te eindigen. En dat kan met een lied, dat is een vrolijk lied. Maar het origineel is ook gezongen door een heavy metal zanger, namelijk Ronnie James Dio. Zeker. Ja, let maar eens op.